Goedenavond. Goedenavond allemaal. Vanavond bij ons aan tafel de minister van Financiën, Jan Kees de Jager. Hartelijk welkom. U heeft een lange dag achter de rug. Ja. Voordat we met u gaan praten, eerst even iets over het verloop van deze uitzending. Ja, want we hebben ook weliswaar niet aan tafel, maar wel bij ons in het programma en in de studio Bart Chabot. En Bart Chabot leidt ons steeds een nieuw gespreksonderwerp in. Dat doet hij eigenlijk aan de hand ook van onderwerpen die tot ons zijn gekomen via u. Dit allemaal naar aanleiding van Prinsjesdag natuurlijk. En Prinsjesdag, het lijkt wel de dag van de koningin, maar het is toch eigenlijk vooral de dag van de minister van Financiën. De schuldencrisis in Europa kan ook onze economie raken. Omdat Nederland zeer afhankelijk is van de handel met het buitenland, zijn we extra kwetsbaar. Koffertje is vrij zwaar, ja. Ja, en dat komt door al die lasten die erin zitten. Nou, er zitten bezuinigingen in, inderdaad. Ja. Je kunt nu nog niet zeggen hoe groot, hoe hard of hoe heftig het wordt. Maar het is wel duidelijk dat 2012 voor veel mensen een zwaar jaar gaat worden. Jan Kees, een persoonlijke vraag van een van de inzenders van de troonrede van het volk. En die vraag gaat over, suggestie gaat erover dat als iedereen nou iedere dag minimaal een half uur wandelt, beweegt, sport, zwemt, fietst en dan onthaast en nadenkt. Niet alleen beter gaan met, daar heb je het al, niet alleen beter gaan met de burger, maar dan ook met Nederland. En daaraan gekoppeld zit de vraag aan Jan Kees, aan jouzelf dus, hoe het met jouw bewegen staat en of je wel eens een rustmoment hebt. En Jan Kees, daaraan koppel ik een vraag. Toen ik jou hier zag bij Pauw Witteman een paar maanden geleden, zei ik dat er een paar kilo af moest bij jou, 10 kilo ongeveer. En ik heb sterk de indruk dat jij een stuk magerder bent geworden. Ja, dat klopt. Er is wat kilo af. En ik ben ook tegenwoordig steeds nog maar wat minuten per dag aan het trainen. Ik heb zo'n crosstrainer gekocht. Helaas... niet gebruikt nog, Ik heb afgelopen nacht, kan ik u wel in de vertrouwelijkheid van deze kleine ruimte u vertellen, dat ik daar afgelopen nacht om 4 uur nog even op heb gestaan. Omdat ik tot die tijd nog bezig was geweest met het voorbereiden voor vandaag. Dus ik probeer inderdaad ook een beetje te bewegen. Ik vind overigens niet dat de overheid dat zou moeten afdwingen. Edith Schippers gaat over sport en over beweging. En dit kabinet doet er heel erg veel aan. En geeft ook heel veel ruimte daarvoor. Maar ja, het zijn mensen zelf natuurlijk uiteindelijk die verantwoordelijkheid. We hadden Johan Cruijff aan tafel hier vorige week. En die vond helemaal niet dat de regering daar genoeg aan deed. Die vond eigenlijk dat de lichamelijke oefening op scholen werd verwaarloosd. En dat het de hoogste tijd werd voor een minister van Sport. Die hebben we. Oh ja? Ja, dat is Edith Schippers. Ja, maar die doet er nog een paar dingen bij, dacht ik. Die heeft inderdaad, net zoals allemaal in dit kabinet, een zware portefeuille. Want we zijn terug van 16 naar 12 ministers. Dus een aparte minister van Sport, dat kun je niet zomaar doen. Maar sport is volledig haar portefeuille. En zij is daar ook heel erg mee bezig. Toch nog even naar uw nachtelijke escapades, nu u daar zelf over begint. Nou... Vannacht om 4 uur. U heeft vandaag een belangrijke dag. U moet de Kamer toespreken. U bent, wat Paul net al in de opening van ons programma zei, eigenlijk naast de koningin toch de hoofdpersoon. Waarom ga je dan om 4 uur 's nachts toch nog op een home trainer staan? Nou, dat was eventjes tussendoor, omdat ik even een paar minuten afwisseling wilde hebben bij het voorbereiden van, want ik was al uren daarmee bezig. Ja. En ja, dan is het denk ik goed en functioneel om dat even te doen. Het is wel laat, dat geef ik wel toe. Dus ik raad het ook niemand aan om thuis per se te doen. Dat kun je beter vroeger doen. Want tot hoe laat heeft u dan door moeten werken om vandaag Akte de Prinsans te kunnen geven? Nou, ik ben vrij kort daarna. Ik denk dat ik 4:45 of zo ben gaan slapen. Ja, en dan gaat 's ochtends de wekker om. Ik denk 7:30 of 8 uur of zoiets. Ja, zo rond de 8 uur. Dus dat is een kleine 3 uur slaap. Ja, het was klein. Ja, ik denk 2. Dan zit u er toch nog behoorlijk fit bij tegen dat perspectief. Ja, dat komt ook mede dankzij uw... Smink. Ja. Want er kwam een heel mager klein mannetje binnen. Nee, maar bij mij zie je, dat is een bepaald tekort dat je dan krijgt of zo. Magnesium, ik weet niet precies, of niet zink is het. En onder mijn ogen zie je dan van die wat donker. En als je dan met die studiolampen zit, dan komen er van die grote ronde gaten. En dat weten ze hier altijd fantastisch weg te werken. Is het niet een beetje te zwaar eigenlijk, die baan? Fysiek bedoel ik? Het is wel heel erg zwaar.
Het is ook veel zwaarder, hoor ik van andere ministers. Bijvoorbeeld Ernst Balli, die vertelde mij wel eens. Die heeft in 2 kabinetten gezeten met een heel groot, met zo'n 20 jaar daartussen. En die zei, het is echt een enorm verschil ten opzichte van vroeger. Er wordt meer van je gevraagd. Ja, veel meer. Hij zei, vroeger kon je ook tussendoor gewoon naar huis door de week. En tegenwoordig is het toch gewoon nachtwerk door de week meestal. En u heeft een partner, die hebben we in de krant gezien. Vindt hij dat allemaal wel leuk, dat drukke werk van u? Nou, hij wist het omdat wij een relatie hebben gekregen toen ik al minister natuurlijk was. En hij accepteert het ook. Het werk gaat er ook goed mee om. Maar het is niet leuk natuurlijk. Liever hebben we natuurlijk meer tijd. Maar ja, stemt u op het CDA? Dat weet ik niet. Oh. U praat niet met elkaar? Ja, nou ja, hij had op het CDA gestemd in het verleden, maar dat hoorde ik pas later. Ja. Maar we hebben niet zo heel erg veel over politiek. Want ik heb met zoveel mensen het over politiek. We hebben het heel veel over andere onderwerpen. Vroeger had u wel vrienden met wie u over politiek sprak. Daar hebben we een leuke foto van. Zoek de verschillen, zou ik haast zeggen. Wie zijn dit? Oh, ja, dit is... ik ken Jack de Vries nog veel beter dan mezelf. Ja, die is links. Ja. En waar was dat? Er staan 5 flessen amaretto in beeld. Ja. Is dat een tip? Ik heb geen idee. Het zal tijdens het dagelijks bestuur... Onze periode dat we allebei in het dagelijks bestuur van het CDJA zaten. Dat is zo 1992, 1994, in die tijd is het... maar waar dit was, heb ik geen idee. Geen idee. We hebben nog een plaatje. Dit was in het partijbureau, ook in diezelfde tijd. Misschien is het nu makkelijk als u zegt wie u bent. Ja, namelijk... Dat is de tweede bovenaan, dus net onder Jack de Vries. Juist. En dat is nu wel andersom, toch? Nou, nee, we hebben geen concurrentie en we tellen niet wie wat doet op een gegeven moment. Gebeurt het daar wel allemaal? Gebeurt het op die momenten? Hè? Want we hebben nog wel een paar van die foto's en we zagen op een andere foto ook Mirjam Sterk staan. Is dat zeg maar de kweekvijver waar u uiteindelijk nu uitgevist bent om minister te worden? Ja, ik denk het wel, want bij mij, ik was ondernemer. Ik zat helemaal niet in de politiek. Ik heb wel voor mijn ministerschap gelukkig 3 jaar lang mogen droog zwemmen als staatssecretaris van Financiën. Dus heel veel ervaring kunnen doen. Dat is weinig ministers gegeven. Maar om staatssecretaris te worden, daarvoor was ik inderdaad wel bekend vanuit dat CDJA. Ik ken ook mensen zoals Mirjam Sterk inderdaad, Ad Koppenjan. Heel veel mensen uit die tijd, die hebben nu ook politieke functies in de Kamer. Rut Peetoom kende ik ook. Ja, de huidige voorzitter. Precies, die zat ook in die tijd in het CDA. Dus veel mensen ken je daarvan. Ja. We gaan naar uw werk, maar daar gaat aan vooraf de vraag, die storm waar u vandaag de Kamer mee bent ingegaan. Hoe is dat gegaan? Zat u te vergaderen met een aantal topambtenaren en zei iemand, weet je wat je moet doen? Je moet het vergelijken met een storm. Hoe is dat gegaan? Nou, waar ik mee zat is dat de situatie... Ik heb het niet onweer gezegd. Nee. Nou, het was behoorlijk dreigend. Dit is toch wel bliksem en onweer en donder. Is nog net iets erger dan een storm. Maar ik heb gezegd tegen mijn mensen, die dat ook voorbereiden... hoe kunnen we met een metafoor duidelijk maken dat de toonzetting realistisch is. Niet te somber, dat ook niet, maar wel dat er grote risico's zijn. En dat we niet weten waar we uitkomen. Dus dat het mogelijk dat er slechte situaties kunnen ontstaan, maar dat we niet weten wat de uitkomst daarvan is. Hoe kun je dat duidelijk maken? En toen hebben we deze metafoor... Ja, we zegt u nu, maar wij zijn geïnteresseerd. Wie is dan de chef vergelijkingen, zeg maar? Nou, dat is dus degene die mijn toespraak schrijft. Een dame is dat op het ministerie. Gewoon die is in dienst van het ministerie. Mevrouw Otte. En, mevrouw Harry Otte. Nee? En communicatie, mijn hoofdwoordvoerster en ikzelf. En dan zitten we met een paar mensen aan tafel. En dan zeggen we, nou ja, je zou het daar heel erg goed mee kunnen... in dit geval heeft mijn woordvoerster of mijn speechschrijver dat voorgesteld. Hij gaat de tijd mee, denk ik, de vergelijking. Ja. Bart. Ja, het onderwerp is consumentenvertrouwen. Uit heel veel instellingen blijkt, is ook wel logisch, dat men vertrouwen heeft in een overheid die solide is, die de begroting op orde heeft. En dat is momenteel natuurlijk niet zo. En daarom zijn er een aantal suggesties gekomen. Eén daarvan leg ik aan je voor, Jan Kees. Dat is, kijk, er is natuurlijk een hondenbelasting. Dat weet je natuurlijk. Die levert heel wat op jaarlijks. Een van de inzenders heeft gezegd, hef ook kattenbelasting. Dat levert naar schatting, er zijn 4 miljoen katten in Nederland. Dat levert naar schatting in één keer 600 miljoen euro op. En je zou daarover doorfilosoferen kunnen zeggen, hef ook belasting op parkieten, goudvissen, reptielen, wandelende takken, cavia's en konijnen. Wat vind je van die suggestie, Jan Kees? Nou, daar heb ik geen trek in. Want de hondenbelasting, wij heffen als Rijk ook geen hondenbelasting. Dat zouden we ook niet doen. Sommige gemeenten doen dat wel.
En die moeten daar ook handhaving op verrichten. Maar ik heb echt geen zin, zeker niet vanuit de Landelijke Belastingdienst, om op parkieten, op padden, op koezen, katten, dat soort huisdieren, om daar belasting op te heffen. Nee, dat is veel te ingewikkeld. Wij hebben bijvoorbeeld de inkomstenbelasting en vermogen. Dat kunnen we ook veel beter vanuit de Landelijke Belastingdienst controleren, omdat de banken die informatie ook verschaffen. Dus mensen doen een opgave, banken doen een opgave, dat kunnen we controleren. Dat is dus makkelijker te handhaven. Ik zou niet weten hoeveel ambtenaren ik nodig zou hebben om katten te gaan controleren bij iemand thuis. Animal cops. En die kun je ook heel makkelijk verstoppen, katten. Meneer De Jager, er was vandaag een bericht van het CBS. En dat waren cijfers over het consumentenvertrouwen. Die waren niet best. 2 maanden achtereen al duikt het consumentenvertrouwen weg. Weet u hoe dat komt? Bent u daar zelf schuldig aan door al die sombere verhalen te vertellen? Dat mensen denken, nou, het zal wel slecht gaan. Nee, dat komt, en dat is ook logisch, door de onzekerheid op de markten. We zien dat consumenten heel erg ook kijken naar wat er gebeurt op de financiële markten. De aandelenkoersen en dergelijke. En als de aandelenkoersen dalen en als we het nieuws in de wereld op dit moment zien, de Verenigde Staten, waar men niet in slaagt het eens te worden over de schuldencrisis, Europa, wat nu ook steeds doorwoekert, Griekenland, maar ook andere landen die in de problemen lijken te komen. Nog steeds ook de gevolgen van de vorige financiële crisis, die is nog maar heel kort geleden gebeurd, in 2008, 2009. Dus als er een bericht is in de krant of op het journaal, beurs in vrije val, dat gebeurt regelmatig, zo'n bericht, dan tast dat het vertrouwen van de consument aan. Ja. Niettemin lazen wij, vorige week, dat de autoverkoop 22% gestegen is. Hoe is dat te rijmen? Dat is lastig, omdat de autoverkopen vaak ook het consumentenvertrouwen wel volgen. Er zijn natuurlijk ook veel zakelijke verkopen. Dat heeft dan weer te maken met het producentenvertrouwen. Dat zijn de bedrijven. Dus dat is wel een positief signaal. Als de autoverkopen heel erg stijgen... 22%? Ja, dat was heel veel. In Nederland? Ja, ik zag het ook. Dat is een positief signaal. Maar één zwaluw maakt geen zomer. Laat ik dat dus wel zeggen. Dus we zien op dit moment negatieve signalen, we zien positieve signalen. En dat is een teken dat er grote onzekerheid in de markt is. Men weet niet welke kant het op gaat. Goed, nou zegt u, het vertrouwen van de consument wordt beïnvloed, of het vertrouwen neemt af, door bijvoorbeeld berichten over de beurs. Anderzijds zijn we hadden gisteren Paul Snabel, directeur van het Sociaal Cultureel Planbureau, bij ons aan tafel. Die zei van ja, het gaat eigenlijk heel erg goed in Nederland. En dat wordt soms te weinig gezegd. Nederland gerelateerd aan de rest van de wereld en vaak gewoon aan Europa. Zegt u nou, koop morgen, als je hem nodig hebt, een nieuwe flatscreen. Koop een nieuw huis. We hebben 2 jaar geleden Wouter Bos gehad, die zei bij de bankencrisis, het geld moet wel blijven rollen. Zegt u dat eigenlijk ook tegen de mensen thuis? Ja, zeker als je het geld hebt. Ik heb vandaag ook gezegd, want die vraag kreeg ik opvallend genoeg een aantal keren vandaag. Dus dat leeft echt bij mensen. Ik heb vandaag gezegd, koop een flatscreen, ga op vakantie als je dat geld hebt. Ga er niet te snel voor lenen, want dat hebben we in het verleden gezien, dat mensen zich in de schulden staken voor consumptieve uitgaven. Dat moet je gepast doen, daar moet je mee oppassen. Maar een huis kopen en als je het geld hebt ook gewoon je consumptieve uitgaven doen, ja, absoluut. Ja, maar dat is een beetje dubbel, want u zegt net, er komt een storm aan en tegelijkertijd zegt u, maar zet wel het raam open. Nee, want ik zeg ook als je het geld hebt kun je het rustig besteden. En leen niet te veel geld, zeker niet voor consumptieve uitgaven. Dat is nooit verstandig, dat is voor een overheid niet verstandig. Maar dat is ook voor de familie Jansen niet verstandig. Nee, Jansen? Ik weet niet. Gewoon mensen thuis. Als je geld hebt op een spaarrekening, dan kan je weinig gebeuren. Ja. Als je daar wat van besteedt, als je een nieuwe flatscreen wil hebben, om die te kopen. Nee, ik begrijp het, maar u heeft een zekere mate van somberheid vandaag tentoongespreid, die natuurlijk ook heel realistisch is als het gaat over de voorspelling voor de komende periode, economisch gezien. En tegelijkertijd zegt u, eigenlijk moet je ook gewoon de dingen kopen die je nodig hebt en die, als je ze kunt betalen. Daar zit een zekere spagaat in. Als je ze kunt betalen, en ik laat dat echt altijd aan mensen. Dus ik doe nooit aan beleggingsadviezen of koopadviezen. Ik laat het aan mensen. De onevenwichtigheid, dus ik ben het ook wel met Paul Snabel eens dat Nederland zelf, dat het relatief heel goed gaat. Ook de overheid doet het in Nederland relatief goed, financieel gezien. Wij zijn een heel zuinig land, als je het vergelijkt met andere landen. Maar wij hebben heel erg last van onze open economie, van die storm die vanuit het buitenland ons land kan treffen. En daar heb ik vandaag voor gewaarschuwd. Niet zozeer voor een storm die hier ontstaat,
maar een storm die uit de Verenigde Staten zou kunnen overwaaien, zoals in 2008. Of een storm die uit Zuid-Europa zou kunnen overwaaien. Ja. Laten we het daarover hebben, Bart. Ja, het onderwerp is inderdaad de eurocrisis en Griekenland. Heel erg veel inzenders van de Troonrede van het Volk die delen het gevaar, althans het gevoel dat de euro faalt. Hè? Ooit door Gerrit Salm, we hebben erin gerommeld en het pakt niet goed uit voor ons. En heel veel inzenders hebben ook gepleit voor het herinvoeren van de lokale munt. Dus de drachma in Griekenland, kronen, peseta's en hier en daar hoor je zelfs al fluisteren over de herinvoering van de florijn. Het is zo dat veel mensen denken dat het leven de invoering van de euro duurder is geworden. Dus als je de lokale munt zou herinvoeren, wordt het leven dan in feite niet goedkoper. En als je de lokale munt zou herinvoeren, is het dan ook niet zo mooi meegenomen dat je weer terugkeert naar die oude schimmige romantiek van het grenswisselkantoor, wat toch iets clandestins had. Jan Kees. Ja. Kortom, de herinvoering van de lokale munt, Jan Kees, dat is eigenlijk de essentie. Ja, daar ben ik absoluut niet voor. Het heeft heel veel nadelen. Eerst iets over die prijsstijging, die vermeende prijsstijging. Dat begrijp ik ook heel goed. Ik was in die tijd ook kwam net uit het studentenleven, werd die euro ingevoerd en het leek toch in die horeca allemaal veel duurder te worden. Dat was ook overigens zo. Ja. De horeca was het De enige die dat ontkende was Gerrit Salm. Nou, dat is misschien te lang ontkend. Ja. Maar je koopt niet alleen een biertje op een vrijdagavond in het restaurant. En het is allemaal gemeten, alles inclusief de biertjes in dat café, in het restaurant. En dan over de hele periode dat we nu de euro hebben, hebben we een gemiddelde inflatie van een kleine 2%. Toen wij de gulden hadden, hebben we nog nooit een periode gehad van zo lange prijsstabiliteit achter elkaar. Dus het leven is in Nederland juist niet duurder geworden. Omdat de grote uitgaven heel erg bescheiden zijn gebleven. En dat telt zwaarder aan in het pakket wat je koopt. Dus dat valt mee. Dan het grenswisselkantoor. Voor mensen was dat inderdaad misschien sommigen romantisch. Voor sommigen een crime en een beetje ellendig. En zeker als je dan terugkwam en dan had je nog die francs in handen. En een jaar later ging je opnieuw naar Frankrijk. En dan waren ze ineens veel minder waard, hè, ten opzichte van Nederland. Nou, het probleem is, voor bedrijven was dat effect nog veel erger, nog veel groter. Door waardeverminderingen van die munten in Zuid-Europa was het heel erg lastig voor exporteurs om te exporteren. En wij zijn afhankelijk van onze export. Meer dan de helft van onze economie is export. 1 op de 3 banen. En 60% van de export gaat naar die eurozone-landen toe. En Italië en zo had altijd het kunstje, en ook Frankrijk, als ze het een beetje moeilijk hadden, nou, dan verminderen we de waarde van onze munt. Maar daarmee beroofden ze eigenlijk onze exporteurs. Die hadden daar heel erg veel last van. Nu zijn we veel beter aan toe met die stabiliteit in één zone. Wij als handelsland hebben 10 jaar lang geprofiteerd van die euro. We hebben de laagste werkloosheid, we zijn concurrerend. We hebben heel veel geëxporteerd naar die Zuid-Europese landen. Doordat ze te weinig concurrerend waren, hebben wij geprofiteerd. En daar hebben zij nu heel veel last van gekregen. Tot zover uw pleidooi voor de euro. Toch gaan er al enige tijd en ook vorige week sterke geruchten dat de Grieken terug zouden moeten naar de drachme. En we schrokken ook een beetje, en u misschien ook wel, van berichten van het RTL Nieuws. Wat moeten we met Griekenland? Nou, in Den Haag weten ze het inmiddels wel. Frits Wester. Op het ministerie van Financiën gaan ze ervan uit dat Griekenland niet meer te redden is. Alle voorbereidingen voor een Grieks faillissement worden daarom nu getroffen. Schrok u? Ja, want deze berichtgeving was dus, dat punt was dus ook niet juist. We gingen er niet van uit, nog steeds niet, dat Griekenland niet te redden is. Nog dat het een default, zoals het dan heet, meemaakt. Dat betekent dat ze hun schulden niet meer kunnen betalen. En al helemaal niet, dat werd ook gesuggereerd dat ze uit die euro zouden moeten stappen. Dus daar schokken we een beetje van. Met name niet zozeer vanuit Nederland. Want Nederland is, in binnenlands maakt het niet zoveel uit. Maar dat het in het buitenland nieuws kon worden en daarmee dus aandacht zou kunnen trekken. U zat in een gesprek met Frits Wester ook. En we zagen u zeggen dat u met ook dat ernstigste scenario rekening hield. En dat die plannen wel degelijk klaar lagen op het ministerie van Financiën. Ik heb gezegd meerdere scenario's. En op herhaalde vraag, dat is echt, is één van die scenario's ook een faillissement van Griekenland? Daar weigerde ik op te antwoorden, want ik wil daar ook niet over speculeren. Dus wie zwijgt stem toe in zo'n gesprek vaak? Nou ja, opvallend pikant genoeg was dat we een paar maanden eerder als kabinet een brief hadden gestuurd naar de Tweede Kamer, een openbare brief, waar die fictieve scenario's, inclusief een Grieks faillissement, wel werden ingenoemd destijds. En dat dan ik
vorige week nog veel voorzichtiger was dan in die openbare brief. En nu werd het plotseling nieuws. En nu werd het nieuws. En dat is toch wel... Soms verbaas ik me wel eens hoe media kan werken, inderdaad. Ik was achteraf gezien die week veel voorzichtiger dan in die Kamerbrief die we als hele kabinet hadden gestuurd. Dat was een hele Pinksteren, tweede Pinksterdag. Ja. U moest ook veel voorzichtiger zijn natuurlijk, want nu was het veel meer waar. Nou, dat is maar de vraag, want er komen ook positieve geluiden weer. We moeten echt het even afwachten. De Trojka, dat zijn die 3 instituten, het IMF, dat is het Internationaal Monetair Fonds in Washington, de Europese Centrale Bank en de Commissie, die gaan straks weer naar Griekenland, volgende week waarschijnlijk. En dan gaan ze kijken wat er aan maatregelen is genomen. En we moeten gewoon dat rapport even afwachten. Maar de Tweede Kamer die was natuurlijk geïnteresseerd in die scenario's. En die vroeg aan u, stuur ons op, dan kunnen wij die dus bestuderen. Nou, dat heeft u gedaan, maar er stonden helemaal geen bedragen bij. Dus de vraag is, wat betaalt Nederland, wat kost het Nederland in het donkerste scenario? Die stormbal, weet je wel, die wind die over dat land gaat. Nou, wij hebben wel bedragen naar de Kamer gestuurd. De schokproefanalyses, dat zijn fictieve scenario's, maar inclusief een escalatie van de schuldencrisis en ook een mondiale financiële crisis. En bijvoorbeeld ook in Nederland meer een regionale crisis. Maar het zwartste scenario. En wat we wel hebben geweigerd, en dat heb ik vertrouwelijk ter inzage gelegd, is heel concreet de situatie van Griekenland. Want daar vinden we de financiële markten op dit moment te fragiel voor. En ook die bedragen zijn veel te onzeker. Het is een beetje koffiedik kijken. Maar wie heeft dat vertrouwelijk dan ter inzage gekregen? Alle Kamerleden. Alle Kamerleden, alle 150 Kamerleden weten dat? Ja, maar meestal gaat alleen de financieel woordvoerder en misschien de fractievoorzitter. Die kunnen dan dat... maar iedereen kan het inzien als ze willen. De Kamerleden kunnen het inzien. En wij niet? En wij niet. Nee, ik wel, dan? Maar u niet. Nee. Ja. Maar waarom niet? Waar bent u bang voor? Nou, omdat als je... En dat bleek vorige week al. Terwijl ik toch vrij voorzichtig nog in mijn uitlatingen was door niet te willen erkennen wat dat voor scenario's was. Alleen het feit dat er scenario's zijn, werd heel erg groot in één keer gemaakt. Ja. En dan moet je dus voorzichtig zijn, want je wilt niet... Kijk, als we bijvoorbeeld... Als u zou vragen aan een minister van Milieu of van Economische Zaken... Is er een scenario dat de kerncentrale in Borselen, dat het daar misgaat? Ja. Nou, dat zou best kunnen dat dat er is en dat ze dat naar de Kamer sturen. Het feit dat je dat openbaar maakt, beïnvloedt niet de waarschijnlijkheid van het misgaan in een kerncentrale. Nee. Bij de financiële markten is dat de psychologie van de markt dit. Ja, dan als ik zeg dit zou kunnen gebeuren, kan dat wel de waarschijnlijkheid beïnvloeden. Ja. En Nederland is een vrij bescheiden land. En je moet je ook bescheiden opstellen. Maar het is heel opvallend dat de internationale media... dat noemen ze de wires van de vroegere telegrammen en de telexen... dat die heel erg naar mijn woorden kijken. Ze vinden kennelijk Duitsland, Nederland heel erg interessant. Wat is het debat over die euro heel fel en heel stevig. En wat ik zeg, ook in een Kamerdebat, dat staat binnen een minuut staat dat over de hele wereld op die wires. Weet u dat? Het is ook heel leuk om te zien hoe u die dingen steeds probeert te formuleren. We hebben er een aantal achter elkaar gezet. Kijkt u even mee. Ja, als minister van Financiën moet ik ervan uitgaan in het openbaar dat Griekenland aan zijn verplichtingen voldoet. En als je je leven niet verbetert, dan krijg je de kans aan het eind alsnog voldoen aan de afspraken. Of je gaat eruit. De afgelopen maanden zijn we als ministerie bezig geweest met verschillende scenario's. We hebben geen land opgeheven. Haalt Griekenland de kerst? Nou ja, goed, het land wel natuurlijk. En ja, we houden wel met meerdere scenario's rekening. Welke scenario's dat precies zijn, dat kan ik in het openbaar niet zeggen. Maar het zijn verschillende scenario's. Het kost nu geen geld, omdat het om garanties gaat. Maar aan garanties kleven natuurlijk, zoals alles in het leven... en ook aan deze garanties kleven risico's. It takes two to tango. Dan moet Griekenland ook leveren. Het is een beetje een ingewikkeld verhaal van zowel waarschijnlijke als onwaarschijnlijke scenario's. Ja. Overigens gaan hier alle verschillende onderwerpen door elkaar. Dat is interessant, want u zet het ook bewust, u knipt het. Hè? Ja. En u doet dat heel eerlijk, want mensen zien dat dit geknipt. Maar soms word ik geknipt. Bijvoorbeeld dat stuk van die schokproeven, dat ging over die fictieve schokproeven. Ja. En dat werd geknipt in dat Griekenland-verhaal. En dat was ook heel lastig. Dat was op dezelfde dag opgenomen. Een andere discussie. En dat werd dan wel daaraan gerelateerd. Maar de bottom line is, even los van deze knips die we nu hebben gedaan... dit is meer om te illustreren wat u hier van tevoren al heeft gezegd. Het is moeilijk om te praten, omdat mijn woorden zo zwaar gewogen worden... niet alleen hier, maar in de rest van Europa ook. Dat we eigenlijk toch niet zo heel goed weten wat er nou precies aan de hand is. Hoe gevaarlijk het allemaal echt is, hoeveel geld we eventueel wel kwijtraken of niet... en wat de scenario's zijn.
Ja, de scenario's wel, maar waar we op uitkomen. Dat laatste weet ik zelfs niet, waar we op uitkomen. We weten wel wat we vinden dat er moet gebeuren. Allereerst moeten al die landen zich aan hun verplichtingen houden. Ze moeten bezuinigen, ze moeten hervormen. En dat moeten ze sneller doen. En beter en meer. En daar stellen ook hele strenge eisen aan. En ten tweede vinden we nu ook als Nederland, en daar zijn we het eerste euroland, we hebben ook als het ware een sprong naar de toekomst laten zien, dat we vinden, en dat vinden we nu al, om de financiële markten weer terug te winnen, de overtuigingskracht van de euro weer terug te winnen, dat we nu ook vinden dat we begrotingszondaars van de toekomst bij voorbaat nu al moeten voorkomen dat dat nog kan gebeuren. En daarom hebben we een heel plan op tafel gelegd, de minister-president en ik. Ook in Europa gepresenteerd. En dat zijn we nu mee als het ware op de boer aan het gaan in Europa om dat te verdedigen. Ja. Nou, het is Prinsjesdag. We hebben, zoals u weet, u kent ons programma, een ZEP-service. Daar de belangrijkste momenten van de dag of grappige momenten aan elkaar zijn geplakt. En nu is de vraag die ik u stel, zit er een hoedje in de ZEP-service? Ja, dat moet wel. Wij hebben hem niet gezien. Wat denk jij? Ik hoop van wel. Ja, dat moet bijna wel. Meerdere. Laten we eens kijken.